Tack det Herrschaft. Tack. König Anton auf Thron. Und ihr singt hier.
Kamerun. Ja. Ik mag je plaats aan mij zo. Geen dek op binnen. Bras niet, bras niet. Ik word er nog doen naar Duitsland. Zal ik dat dirigeren? Ja, dat kan wel. Dat zei ik. Er is een mesmaat, wel aan de Ik kan echt jou. Ah, maar dat klopt, dat klopt. Is dat 48? Ja, 40. Oké. Los. Van het regiment. Gezellig is genoemd de Limburgse Jagers. Van ons en wij, symbool van kracht, zijn wij heel fiere dragers. Wij marcheren door de straten van ons mooie Limburgse land. En te trotseren en te mogen dienen voor koningin en vaderland. Waar is daar? Ja, ja, ja. Ja, dat is ja, van de Aardewagen. Vielen Dank an alle, die hier so schön gespielt haben. Geben wir noch ein Öhrchen. Schönes Öhrchen.
Deel 2. Ja, even laten boeken. Maat en medici. Kom maar op. Maat en medici. Maat en medici. gaan afrijden. Laat. 5 uur, rijden we. Ja, ik bedank heren. Hier danken.
Ik ken hem hele meteen door de kop. Dat blijft ook voor. Dus de house niet. Ik zou niet dat we het gezien hebben. Niks verloren. Hier, u komt maar weer.